Ja, goedemorgen allemaal. Danny is weer terug van de computerman. Dat ding is gereset. Daar ligt hij. Beetje pk's erbij. Het groot uur is daar. We gaan hem nu proberen te starten en kijk wat voor geluidje eruit komt. Oh, donderje! Ja, helemaal met je gas, hè, vriend? Ja, hallo. Hij is lekker, man. Hij is lekker. Wat een beest. Wat een beest. Ja, goedemiddag, daar zijn we weer. De motor loopt. Nu is het moment daar dat hij van de brug afrijdt. Ja. Gaat het wel lukken, Danny? Het staat allemaal. Nou ja, dat is allemaal afwachten, hè. Oh, god, Ja, dit is wat slecht, hè. Oh, jongen. Ja, hij doet het. Hij stuurt en schakelt. Oh, maar wel. Geen remleidingen blijven hangen. Nou, daar gaat hij. En, tevreden? Ik trek ook maar rijden, joh.